Wie zit er op de barkruk? Elias Smit. Uit Antwerpen. Antwerpen. En lust jij dan een echte Zeeuwse mocktail? Ik heb niet liever. Ja? Ik heb niet liever. Dus, Oeh! Hij wordt gemaakt. Ik wou zeggen, Veerle maakt hem klaar. verse kan niet. Verse kan niet. Als wij het hebben over geluk, geluksmomenten, groot of klein, waar denk jij dan aan? Goh, dan denk ik aan enkele jaren geleden, toen Royal Antwerp FC de dubbel won in België. De dubbel, Dat is jouw clipje? Ja, ik speel er niet, helaas. Dan zat ik hier waarschijnlijk nu ook niet. Maar het is wel een club die ik al heel lang supporter. Die van heel ver komt en die een aantal jaar geleden echt zijn hoogtepunt bereikt heeft. De dubbel gewonnen, de competitie gewonnen en ook de beker in België. Dus, En bij die beslissende wedstrijd, waar was jij toen? Goh, dat zal ik nooit vergeten, om twee redenen. De eerste, ja, je werkt er natuurlijk een heel seizoen naartoe. En de laatste wedstrijd was helaas een uitwedstrijd. Het was helemaal de laatste wedstrijd van het seizoen, die beslissend was. En de uitwedstrijd die werd gespeeld in Genk. Daar kon ik helaas niet bij zijn, omdat er zo'n beperkt aantal tickets waren. Dus wij waren gewoon in het stadion in Antwerpen. Daar hadden ze grote schermen gezet. Was het vol? Helemaal uitverkocht. Het was fantastisch. Wat was dan precies het geluksmoment? Het geluksmoment Was was... dat het doelpunt? Ja, of- ik kan u zelfs zeggen in welke minuut dat het doelpunt was. Het was in de 93e minuut en 33e seconde. Toby Alderweireld, toch wel een nationale held van België in het voetbal. Die trapte daar in de winkelhaak in, onbeschrijfelijk. Iedereen loopt het veld op, tranen springen in uw ogen. Echt ongelooflijk. Ja, ik heb nu niet dat ik heel emotioneel ben of zo, maar op die moment denk ik toch van ja, zoveel jaren daartoe gesupporterd tot dik en dun. En dan komt er zo'n extase van emoties. Heel fijn. Dus, Daar kunnen ze nooit meer overheen. Nee, kunnen ze nooit meer overheen. Kunnen ze mij ook nooit meer afpakken, want ik heb ook fysieke dingen mee naar huis genomen toen. Ik heb zelfs gras van het veld meegenomen naar huis, gedroogd. Je kreeg er bijna weer tranen van in je ogen. Ik moet heel hard lachen. Ik krijg intens geluk, elke keer ook als ik eraan denk. En je hebt soms op sociale media dat je video's voorbij ziet komen. En die ene video van die goal, omdat het zo'n prachtige goal was, die is ook heel de wereld overgegaan trouwens. Als je die ziet, dan kan je niet verder gaan zonder het uit te kijken. En dan heb je maar met heel weinig dingen of heel weinig video's. Maar als die video begint, dan laat ik alles vallen en dan kijk ik hem helemaal uit. En dan zit ik met tranen in mijn ogen terug te kijken naar dat ene moment. Dus dat was echt intens geluk. En het lijkt iets heel stom. Ja, maar het was fantastisch. Je had erbij moeten zijn. Je had erbij moeten zijn. Dus, Wat is geluk voor u? Met mijn vriendinnen lunchen. Er zitten er nog 2 daar. En lachen en huilen samen, dat is geluk. Fijn kletsen, praten over Alles. samen lachen, samen huilen. Ja, absoluut. Dat je gezond bent en blijft. Dat is voor mij wel echt geluk. En dat mijn kinderen gelukkig zijn en blij zijn. Wie zit er naast mij op de barkruk? Leendert Offermans uit Brunisse. Bruinissen. Ja, Lust jij een echte Zeeuwse mocktail van Veerle? ja, graag. Ja? Wil je proberen? Ja, Met zeekraal dankjewel. erin? Oh, lekker. Ja. Als we het hebben over geluk. Ja. Geluksmomentjes. Ja. Grote of hele kleine. Ja. Waar denk jij dan aan? Ik denk dan aan de koop van het huis waar we nu in wonen. Waarom? Dat was een huis aan de rand van Brunisse. En daar gingen wij al jaren, reden wij daar langs. En dan zei ik tegen mijn vrouw en mijn vrouw tegen mij, als dat te koop komt, dan hopen wij dat we dat kunnen kopen. Waarom? Mijn vrouw is opgegroeid aan de rand van het dorp. En we woonden in het dorp en daar was ze minder gelukkig. En ja, wij zeiden, dat is ons huisje wat daar staat. Als dat te koop komt. Maar is prachtig huis Ja, of een speciaal ja. plekje? Ja, echt aan de rand van Brunisse. Veel weiland er rondheen. En dat kwam te koop. En ik kwam thuis en zij kwam thuis en zei, ons huis staat te koop. Ja. Ons huis staat te koop. Nu of nooit, hè? Nu of nooit, zo ging het. Ja. En daar waren we, ja, en dat hebben we niet meer losgelaten. En dan ben je het eerst nog gaan bezichtigen? Ja, we zijn te wezen bezichtigen. En we hebben het helemaal compleet verbouwd van A tot Z. En daar hebben we vrij lang over gedaan, maar daar hebben we de tijd voor genomen. Wat was nou je geluksmoment? Het moment dat de makelaar zei, het is voor jullie? Het moment dat je de sleutel kreeg? Of het moment dat je je vrouw over de drempel droeg? Het moment dat we zagen dat er een bord te koop op stond, wisten wij, dit is ons huis. Dat gevoel. Dat gevoel. En uiteindelijk de sleutel krijgen dat het rond was, maakte het af. Dat was echt wel ons geluksmoment. Ja. En als je nou straks thuis komt, wat denk je dan? Ons huis.
ons huis. Voor altijd. Voor altijd, ja. Dat hoop ik wel, ja. Nooit Zeker. meer weg uit Bru. Nooit, nee, ja, een Bru, nee. Met een Brusse getrouwd, dan blijf je een Bru. Dus ja, dat is echt zo. Ja. Geluk is vrijheid. Gewoon lekker rondfietsen met je gezin en dat soort dingen. Nergens aan hoeven te denken. Vrij zijn. Ja, houden van mijn vrouw. Dat is geluk. Ja, zo heel saai als ik zeg het zelf. Nee, ja, geluk, gezondheid. Ja. Dat het, gezond zijn, denk ik. Goed in mijn vel zitten, sowieso. En ook dat mijn omgeving gelukkig is. Dat vind ik ook heel belangrijk. Dat is geluk. Wie zit er op de barkruk? Koen Brouwer uit Burghaamstede. En Koen, lust jij een echte Zeeuwse mocktail? Mocktail? Ja, mocktail. Geen, alleen een mocktail? Ja, het ziet er wel heel lekker. Met zeekrauw en al. Top. Wat doe je er normaal gezien door? Ik denk vodka toch wel, stiekem. Ja, niet altijd natuurlijk, maar ja, mocktail zou ik niet zo snel bestellen, denk ik. Maar ik denk met vodka wel zoiets. Probeer eens een slokje. Ja, misschien is dit je geluksmomentje. Zeekrauw, wie weet. Oh, is wel heel lekker, ja. Lekker verfrissend, inderdaad. Als het gaat om geluk, of een geluksmomentje, waar denk je dan aan? Goh, dat is wel een lastige vraag eigenlijk. Dat je toch wel heel veel momentjes hebt, denk ik. Ja, ik denk voor mezelf op dit moment is het voornamelijk... want ik werk zelf in de horeca en dan ben je gewoon heel veel aan het werk. Drukke periode natuurlijk, heel veel toeristen hier in Zeeland. En voor mij is eigenlijk het geluksmomentje dat nu juist de drukste periode eraan komt. En dan heb je iets meer tijd ook, want laatst reed ik in de auto terug van werk. En dan ga je toch weer eens nadenken over hoe mooi je het eigenlijk hier hebt ook. Want alle toeristen komen naar Zeeland toe. Maar toen had ik even een ingave momentje van hoe mooi het hier in Zeeland is. En hoe meer rust ik nu had om daarvan te kunnen genieten, zeg maar. Dus eigenlijk, geluksmoment is dat het hoogseizoen eigenlijk voorbij is. Okay. En dat er meer tijd is om wat andere leuke dingen te doen. Het is dus niet het idee dat jij in een gebied woont waar andere mensen op vakantie naartoe gaan. Ja, ontzettend. En ook weer terug naar huis moeten. Ja, ontzettend. Ja, want we wonen zelf natuurlijk op Schouwen. We hebben een mooie Grevelingenmeer. We hebben ontzettend veel water, ontzettend veel natuur ook. De bossen, de duinen. Maar we zijn er eigenlijk, of tenminste als ik van mezelf mag spreken, ben ik daar gewoon niet zo mee bezig in het dagelijks leven. Want je bent altijd bezig met werk, je gaat naar je werk toe en je gaat weer terug. Maar als ik dan zo weer die toeristen spreek en met hoeveel liefde zij praten over ons mooie Zeeland, zeg maar. Doet me wel goed. En dan laat je ook heel even nadenken van eigenlijk hebben we het wel gewoon heel mooi hier. En dat we soms wel eens een momentje moeten hebben om daar ook ervan genieten, zeg maar. En dat is eigenlijk het eerste wat me in me opkomt van geluk. Dat ik daar nu middenin zit van, het is gewoon heel prachtig. Het natuur wat we hebben, de toeristen die we toch graag deze kant op komen, die werk bieden ook en zo. Dus dat maakt me toch wel gelukkig, eerlijk gezegd, ja. Zelfs als je een mocktail krijgt zonder wodka? Zelfs zonder wodka is die gewoon hartstikke lekker, inderdaad. Wel met zeekrauw, dus ook weer, echt lokaal. Oké, nou geniet van je vrije tijd. Dankjewel, dank je.